Dit is al best wel lang, hè? Dit is al een hele lange tour, hè? Wie lang was het max wat je bereikt hebt, Piet? Ik heb 2 minuten bereikt in dat tijd. Heb ik me wel op getraind, ja. Ja, wie deed ze dat? Ja, door het druk te doen. Hè. En dan nam ik de tijd op en op een gegeven moment ook 2 minuten voor. Ja. En dan wil ze dat niet maar evenaren? Dat ze denken, ik wil over die 2 minuten heen gaan? Nee. Ik train me wel, nou, dat ik denk bij een stuk van dat tot daar probeer ze in een en om te spelen. En lukt je het dan stiekem? Ja, heel druk lukt dat nog, ja. Want wieveel jaar van die leven speelst ik al bugel? Ja, vorig jaar ben ik gehuldigd met 75 jaar. Dat ze bugel speelt? Dat ik bugel speel en wie de vervaar ben. En van tevoren had ze natuurlijk al de opleiding. Hè. Als ze die achter de rug had, werden ze pas aangenomen als lid. Hè. Dus speelt langer dan 75 jaar? Ja, 77. Ja. Van direct na de oorlog zijn we weer begonnen. Mijn pap, daar leidde de leerjongens op. Hè. En daar hadden we het idee, de kost pas bij de leerjongens komen als op school de breuken had gehad. Want dat kostte de maandindeling en zo uitleggen. Hè. En mijn broer was aan de beurt, zo de 4e klas. Maar ik pakte me stiekem het instrument van de broer. Toen begon ik te spelen toen. Ja, en toen was niks meer goed van gebruiken. Met. Toen was het om. Toen was het op, ja. Dan ging ik met dus direct na de oorlog ben ik bij de leerjongens gekomen. En in 1947, op Cecilia Fiers gebeurde dat altijd. Werden ze aangenomen als lid. Ja. Wat betekent je deze fanfare voor dich persoonlijk? Ja, natuurlijk heel veel. Dat is een deel van de leven. Eerst heb ze de opleiding van hun gekregen. Hè. En daarna hebben ze die bijdrage geleverd. En het is zo, ik ben op een gegeven moment naar de dirigentopleiding geweest in Maastricht. En daar heb ik met deze fanfare examen gedaan voor dirigent. En geslaagd nu gaan. En geslaagd, ja. 67. Het was in 67. 67, ja. Ja, dat is enige tijd geleden. Nu zit ze hier vanavond, want ik heb net ingespeeld, nu zit ze klaar voor een top 2000 concert. Dat was in die tijd nog niet, geloof ik, hè? Nee, dat was niks zoet van zulke muziek. Nee. Maar wat vindt ze daarvan? Want de best een ervaren fanfareman. Wat wel is, de fanfare gaf altijd een kerstconcert vroeger. En ze hadden ook een toneelafdeling en dat werd dan ook opgevoerd. Ook om altijd een kerstspel of gedangers. En daartussenin de tijd dat moest opgevuld worden. En direct vanaf de eerste keer dat ik erbij was, heb ik dan een solo moeten spelen daartussendoor. Ja, Wie oud was ze toen? ja 7, 8. Maar die kind ze zich nog steeds herinneren. Ja, heel goed. Dat kan ik nu nog spelen als het moet. Heb ze vanavond niet de solo? Nee, ik heb geen solo meer. Ik ben vorig jaar ook in november, wie 75 jaar erbij was, hebben ze een concert gegeven en dan ben ik goed gezet als solist. Heb ik nog een keer een solo gespeeld. Ondergaan met een show aan de titel My Dream Dat was de titel van de solo. van dat solo. En dan ben ik goed gezet als solist. Want ja, dat is vanaf het begin is dat gewoon met me metgegaan. Ik heb zo'n 400 messen opgeloesterd. Meest in het begin voor broodjes. Hè. Ave Maria en zo. Zit die er nog allemaal bijeen? Heel veel wel. Ja. Niet om op te chappen. Maar. Het logo aan die spel. Ja. Laat dat maar niet zeggen. Nee. Maar goed, vanavond top 2000. Het is een bepaald repertoire. Popmuziek is toch heel anders dan fanfare repertoire. Wie is u sticht dit? Ja, dit is niet direct mijn keuze. Ik bedoel, ik doe dat met natuurlijk. En ik snap ook waarom dat de fanfare deze keuze maakt. Waarom? In deze tijd, in deze tijd van popmuziek moesten met, hè. Je moest niet eens met lui met en dan moest met de muzikanten met hebben. We hebben veel jeugd erbij, die houden van deze muziek. Nou, dan doe ik met hen met. Hè. Terwijl het niet direct mijn genre is. Hè. Maar goed, dat maakt niks. Dus toen wordt nooit Bohemian Rhapsody gezongen. Nee, ik vind het wel, wie dat de eerste keer hoorde, wordt er kapot van. Fantastisch stem. Ja. En wat we vanavond ook spelen, dat is een nummer mogen ze bij mijn begrafenis spelen. En dat is? Want
weet je, in al die tijd, ik ben niet de gemakkelijkste geweest. Ik heb nogal eens het heilige huisjes omvergeschopt. Maar vanavond spelen ze het liedje, hoe ze op de begrafenis spelen. Je ne regrette rien. Ik heb nergens spijt van. Dat heb ze al op een liedje gezet. Ja, dat heb ik op het liedje gezet. Maar dat doen we nog even. Dat mag ik hopen, ja. Veel plezier vanavond. Ja, dat lukt wel.